Wat als de Maas een levend wezen was? Dan was zij de moeder van alle Limburgers. Aan haar oevers baarde ze de eerste boerendorpjes van Nederland, die uitgroeiden tot machtige steden. Aan de basis ligt de Maas, met adembenemende heuvels en heidevelden, bossen en duinen. Lokka's voor keizers en koningen uit heel Europa. De Maas heeft Limburg gemaakt. De 100 meanderende kilometers vormen een lange blauwe levensader. Verbinding tussen Oost en West, Hoog en Laag, Mook en Maastricht. De Maas, symbool van alle Limburgers.